Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. In het parlement van Curaçao is gisteren gesproken over de verkoop van een terrein naast de Amerikaanse consulaat. Volgens minister van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning, Charles Cooper, wil Amerika dat terrein kopen en gaat het om een project van 200 miljoen gulden qua investering in het terrein. Niet alle politieke partijen zijn het hiermee eens en er werden veel scherpe vragen gesteld aan Cooper. Volgens sommige politici moet er eerst worden gekeken of het terrein niet lokaal door Curaçaoënaars kan worden gebruikt. De Curaçaose overheid wil een beslissing nemen over de afvalstoffenbelasting. Dat is de belasting voor het ophalen van vuilnis die via de Aqualectra-rekening moet worden betaald. Een normaal huishouden betaalt 35 gulden per maand, maar niet iedereen doet dit. Minister Silvania wil vanaf volgend jaar de Belastingdienst verantwoordelijk stellen voor het innen van de afvalstoffenbelasting. Mensen die nu nog een schuld hebben via Aqualectra wordt verzocht deze voor het eind van het jaar te betalen. Na Aqualectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comigo. Llama-nos sempre de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para Jasabra, também por hora. Por escolher para trabalhar riba aqualectra.com e aproveitar mesora, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, Aqualectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. De Fondation Ambulance Curaçao krijgt binnenkort 2 nieuwe ambulances en eindelijk een nieuwe directeur. Dat heeft de minister van Gezondheid, Natuur en Milieu, Dorothy Pieters-Janga, gisteren gezegd in overleg met leden van de vakbond CBV. Deze vakbond probeerde al enige tijd aandacht te krijgen van de minister voor de situatie rond Fondation Ambulance di Curaçao. Gisteren vond er een overleg plaats, samen ook met minister van Financiën Javier Silvania. Een 36-jarige Jamaicaanse man, Garrett Garrix, is gisteren veroordeeld tot 11 jaar gevangenisstraf. Volgens de rechter is bewezen verklaard dat hij op 25 maart in Buena Vista zijn landgenoot Jason McLean met 3 schoten om het leven heeft gebracht. Het Openbaar Ministerie eiste 18 jaar, maar volgens de rechter is moord met voorbedachte raden niet bewezen. Hij heeft de man veroordeeld tot 11 jaar gevangenisstraf. Ook moet de dader meer dan 36.000 gulden schadevergoeding betalen aan de familie van het slachtoffer. De Extra meldt vandaag dat 4 van de 5 agenten die zijn veroordeeld in de zaak Oudpost vanuit de gevangenis naar huis zijn gestuurd om de resterende tijd van hun straf met een elektronische enkelband thuis uit te zitten. De agenten hebben nu al het grootste deel van hun straf uitgezeten. Het gaat om de zaak waarbij verschillende agenten in huizen hebben ingebroken en daar geld, drugs en andere spullen hebben meegenomen. Ook zijn ze veroordeeld omdat ze valse verklaringen hebben afgegeven en gelogen hebben in de verschillende processen verbaal. De agenten hebben straffen opgelegd gekregen tussen de 3 en de 1 jaar. Daarna mogen ze ook niet direct terugkeren in het politiekorps. Curaçao was gistermiddag een flinke rookontwikkeling te zien. Dat was een gevolg van een stapel autobanden die in brand was gestoken. De autobanden lagen bij Parera. Het is niet de eerste keer dat dit gebeurt en de politie heeft de zaak opnieuw in onderzoek. In het Nederlandse parlement was deze week geen meerderheid voor een motie die klimaatracisme wil bestrijden. De motie was ingediend door Sylvana Simons van de partij Bijeen. Volgens haar ontbreekt het in het Koninkrijk aan een consistent en duurzaam klimaatbeleid voor de eilanden. Dat is een gevolg van het koloniale verleden van Nederland op de eilanden. Simons wil daar verandering in brengen, maar er was dus zoals gezegd geen meerderheid voor in de Tweede Kamer. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.